Misschien is het goed te sterven in de herfst. Wanneer de nacht het dichtst is en de dag het verst. Misschien. Ik weet het niet. Wie zou het weten? Het gaat alleen maar om vergeten. Er zijn alweer zoveel maanden heen. Van regendagen en van droge wenen. Van tranen die te veel gestort zijn. Van zonnedagen die nogal te kort zijn. Om blij te wezen in het weten dat een verdriet vergaat in vaag vergeten. Van lange nachten die nogal te lang zijn. Om kinderen te genezen die te bang zijn met open ogen in de nacht te staren. Ach, maar hoe zal men ooit verklaren hoe schoon het is te sterven in de herfst? Of schoon de herfst de dood is voor wie sterft en voor wie sterven heeft gezien. Zo waarlijk dat hij zelf een weinig is gestorven.